punkrock is terug. En met deze muzikale boodschap van Skroetballig trappen we dit nieuwe seizoen van Jammen af. De nieuwe single van het Drentse punkrock en roll commando is een voorproefje op geen toeval. Het album wordt op zaterdag 12 oktober gepresenteerd in Café De Lijst in Hogeveen. Geen toeval wordt ook uitgebracht op vinyl en volgens de heren op snotgroen en zielzwart vinyl. Punkrock is terug! Punkrock is terug! Punkrock is terug! Double Down is de titel van de tweede EP van Seb Zucchini. De EP is afgelopen weekend gepresenteerd in Simplon in Groningen. Frustraties, hoop, liefde en lust. Dat zijn de thema's die op de EP voorbij komen. Na de EP-presentatie nemen drie leden afscheid van de band. Maar Zander Sebastiaan en gitarist Herman gaan door. Er borrelt al het een en ander. Kortom, dit muzikale avontuur krijgt ongetwijfeld een vervolg. Goed nieuws voor Higo. De EP Thuis is inmiddels meer dan 500.000 keer gestreamd. Op de EP staan onder andere Tankstation, het nummer waarmee Higo landelijk succes heeft geboekt. Ik weet niet waar het heen moet. Maar nu is het tijd voor iets anders. Met de single Achterom luidt Higo een nieuwe tijdperk in. De band zegt vaarwel tegen het verleden en richt zich op de toekomst. De komende maanden verzorgt Higo het voorprogramma van EOS, Wies en Crasip. In maart 2025 volgt een eigen clubtour. Alles werd anders, maar ging verder. En het duurde wel even voor ik ben. De muzikale erfenis van QB en de Blizzards is nog springlevend. Dat bewijst het QB Museum in Grollo met de release van de CD Legacy Leeft. Op deze verzamelaar staat muziek van muzikanten die geïnspireerd zijn door de muziek van QB, zoals Grollo en Electric Blues. Help me, baby. I can do it all by myself. Verder zijn opnames uit de tv-documentaire Talking Blues en het RTV Drenthe programma Jongens van het Noorden op de CD terug te vinden. Rain is splashing against the window. Storm is knocking at my door. En natuurlijk mag de muziek uit de theatervoorstelling So Many Roads ook niet ontbreken. When I hit the bottle and the dope came by and bad went to worse. De gelijknamige expositie Legacy Leeft is op dit moment in het QB Museum te zien. We're falling apart. When I was far away from a new start.